Nick Kershaw en I Won't Let the Sun Go Down on Me. Vrede Migje, mijn geweldige artiesten hier in de studio. En iemand zit nice mee. We hebben Krek Vertwanen leven jet. En hebben bewezen me dat er een van de beste gitaristen van Nederland is. Heb je nog gitaristen waar je echt jaloers op bent? Als ik dat zou kunnen. Nee, dat heb ik nooit gehad. Maar dat is niet omdat ik vind dat ik zelf ergens sta. Maar dat is omdat ik vind dat muziek niet een kwestie is van competitie. En ik kan wel iets hebben van... Goh, als iemand die iets geschreven heeft, een mooi nummer geschreven... denk ik, goh, wat lijkt me dat mooi om dat ook te kunnen, weet je. Maar ik heb nooit met gitaristen... Ik zie soms hele goede gitaristen. En ook op mijn gebied, zeg maar. Maar ik ben nooit jaloers. Het is altijd prachtig. Ze zeggen trouwens zelfs... dat is een beetje anti-gitarist. Want onder gitaristen schijnt het te zijn... er is een enorme competitiestrijd, schijnt het. Ja. En ik heb wel eens in een anekdote verteld. Ik heb een anekdoteboek geschreven en daar staat onder andere over pianisten. Als een pianist een andere goede pianist ziet, dan zegt hij: oh, wat goed, hoe doe je dat? En dan gaat hij meedoen. En als een gitarist een andere goede gitarist, dan draait hij zich om en loopt weg. Tegen, het is wel leuk trouwens hoe bassisten, gitaristen en nou ja, pianisten en heel veel muzikanten, nou ja, een beetje cliché natuurlijk, maar zich naar elkaar toe verhouden. Terug naar je album, terug naar vanavond, de voorstelling in Lawaai. Een hele langlopende voorstelling dus. Ja. Waar ik van aanneem dat die niet alle jaren, voor mij is het ook een constante veranderende voorstelling eigenlijk? Ja, ik heb ja zeker. Want als je ziet hoe ik in het begin de samenstelling van de nummers was en op dit moment, ik heb zo ontzettend veel andere nummers altijd. Dus mensen die bijvoorbeeld mijn programma in 2011 hebben gezien, die zien nu op een paar dingen na. Die blijven natuurlijk altijd wel, maar die zien een heleboel andere nummers. Ja. Veel nummers op de cd. Is het nou zo, als ik een nummer noem, dat je zegt, nou, die speel ik gewoon uit mijn hoofd. Bof, hier is hij. Sowieso alles uit mijn hoofd. Dus ja. Nou, het leuke is, er zitten ook een paar grapjes in, zoals dit. Ik hoorde hem net in dit programma. Ja. Dit is natuurlijk, gitaristisch betekent het niks, maar dat heeft dan een bepaalde context in mijn programma. Daar vertel ik dan dat ik ook van inferieure muziek hou. En dan ga ik lekker inferieure muziek spelen. Ja. Oh, fantastisch. Ja, jij maakt even wat hij net goed vindt. Nou, goed, ja, zo werkt het natuurlijk. Kijk, het lijkt me ook wel weer moeilijk kiezen, want je moet dan zo'n cd samenstellen. Ja. En dat lijkt me ook... Nu zou ik bijvoorbeeld alweer helemaal andere nummers... Ja, want er staan heel veel op, hè, op de cd. Maar als je bijvoorbeeld... Ja, ik heb nu een arrangement gemaakt, dat is helemaal moeilijk. Oké, ik ga het niet helemaal spelen nu, maar dit is dit. Misschien herken je het. Jack, ja. Nee, In the Mood. Oh, In the Mood. Ja, ik haal door elkaar. Dus om wat te noemen. Het leek me zo leuk, omdat ik vertel dan ook in het programma omdat ik zo met die oudere nummers bezig ben, dacht ik opeens, wat is nou eigenlijk het allereerste nummer dat ik in mijn leven als jongetje van 1,5, zeg maar, nou gehoord moet hebben. En dat is dit nummer. En dat ga ik dan spelen. Ja. Ik heb het ooit ook geprobeerd, gitaarspelen, en dan kom je toch bij Deep Purple uit, hè? Smoke on the Water. Ja. Mijn zoontje doet ook. Maar niet te spreken over dat andere cliché. Maar die ga je niet doen, hè? Nee, die ga ik niet doen. We kwamen straks trouwens onder een van de platen, zaten we even met elkaar te praten. En toen kwam hij bij me en had je ook wel gelijk. En hij zei, ik heb ook nog een van de mooiste nummers van George Harrison. Ja, daar had ik helemaal nog niet aan gedacht. Maar ik vind eigenlijk een van de mooiste nummers van George Harrison is Here Comes the Sun. Ja. En dat wilde ik eigenlijk wel spelen. Nou, graag zelfs. Ja? Ja, en ik vind het zelfs ook een bloedmooi nummer. Dus Harry Sacksioni.
Ja. Piekenvel, ken je dat? Nou, ik neem aan dat het kippenvel is. Klopt helemaal, ja. Nou, dat was je cursus Fries. Harry Saxioni, straks nog een keer gelukkig en jong nogmaals in Lawaai, in Drachten, live alweer meid en wat maakt er verder nog hoe is het? De man bewees wordt dat er een fantastische show zetten kan. Ik ga terug naar een jongen die al vaker te gast is. Soms met zijn broer en soms zit er hier solo bij ons in de studio. Martijn Cornelissen, hoi. Goedemiddag. Hoe is het? Goed. Hartstikke mooi. Je straks een bijzonder nummer voor u doen, hè? Ja. Dat mij straks even uitlezen, want daar is gasten mee. Er zit een verhaal omheen. Maar dat mag toch niks hoeven verklappen. Hoe is het met die muzikale carrière? Goed. Ja. Dat product. Ja, goed. Ja? Ja, ik moest vorige week optreden in Grains. Dus dat ben ik wel een goed feest. Dus ja. Leuk man. Kan ik vragen om nog even een extra nummer te doen? Hè? Want dat verhaal krijgen we straks nog wel even. Welke keer is het? Ik doe een simmerhitje van vorig jaar simmer en dat is Ga je mee. Live in Noorderwien. Martijn Cornelissen. Ga je mee met z'n twee naar het zonnig eiland in de zee. Op een balkon van pension in de warme Griekse ochtendzon. Ga je mee met z'n twee, mijn allerliefste zeg niet nee. Weg met je zorgen, denk niet aan morgen, dat maakt het leven zo mooi. Daar in Griekenland, op een heel mooi zonnestrand, de vlam sloeg in de pan. Toen jij naar dat eiland kwam, lonkte met iedereen. Ik kon er niet omheen. Een mooie vrouw, zo een als jou, is nooit alleen. Ga je mee met z'n twee naar een zonnig eiland in de zee. Op een balkon van pension in de warme Griekse ochtendzon. Ga je mee met z'n twee, mijn allerliefste zeg niet nee. Weg met je zorgen, denk niet aan morgen, dat maakt het leven zo mooi. Daar op de boulevard, vlakbij de Evenaar. Je liep daar heel oud in, als een manneken. Ze kwamen achtereen, je lachte heel sereen. Zo'n mooie vrouw, zo een als jou, is nooit alleen. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la la la. Ja la ja la la la. Ga je mee met z'n twee naar een zonnig eiland in de zee. Op het balkon van pension in de warme Griekse ochtendzon. Je moet wel een beetje lachen. Ga je mee met z'n twee, mijn allerliefste zeg niet nee. Weg met je zorgen, denk niet aan morgen, dat maakt het leven zo mooi. Weg met je zorgen, denk niet aan morgen, dat maakt het leven zo mooi. Dankjewel. Ja, Martijn Cornelissen. En die is al helemaal in de Griekse sferen. Hartstikke bedankt. En straks, het plaat is je verhaal is het eigenlijk een beetje, hè? Ja, nee, het is een nijfvestje, bedacht door mij, maar bedacht door iemand anders. En dan jij neemt 17 meer door. Helemaal super. Dat nemen ze een cliffhanger.
Ja. Mooi, hartstikke mooi. Van Martijn Cornelissen. Ging ik naar een project dat wij de komende weken volgen. Vliegende weken ben we daarmee begonnen. Want 80 mensen in 40 cellen, 24 hoeren, zullen ze zich opsluiten en het zullen al die plak vinden in het blauw, in de gevangenis. Ik heb achter mijn kabels hingen. Martijn, laat die microfoon maar even los, dan kan ik mijn kabels onlokken. Ja, ik heb helemaal ruzie met die rotdingen. Zo'n 20 en 28 april in het Blokhuispoort namelijk. Zal onder een week weers, maar die zit je bij mij in de studio. 24 woorden in de cel. Ja, dat zorg ik ook wel wat je op, ja. Toch wel, hè? Toch wel een heel iets bitsie, ja. Goed, eerst even hoe jij. Ik ken die onder andere van Facebook, columns van Suksewat. Wat doe je verder trouwens? Ik ben docent op een middelbare school. Ja. En we kennen elkaar van feesten, werkje. Ja, klopt. Ja, want de beste hartstikke druk, meestal backstage. Dan begeleid al je artiesten en zo wat hinnen. Ja, ik stel even net op de voorgrond en daarachter vind ik iets fijner. Dus het is me spannend genoeg, maar we zullen misschien hoe het gaat. Ja, nou, het valt altijd alleen maar op internet, radio, televisie. Ja, maar ben maar peer. Weet maar peer mensen in Friesland. Maar ik vind het super stoer dat je zist. En dat hebben we net samen doen, want ik na je week hebben we er nog omdenken voor. Je liet je hem dus opsluiten. Ja. Eerst maar even de eerste reden waarom. Had het in een impulsdienst of was het er eerst heel lang over nadenken, Maarten? Nee, ik doe de meeste dingen in een impuls. En daar kan ik 24 uur nu nooit denken aan. Hoe waarom ik dat die... Ga ik nou weer dingen? Ja, precies. Dat zit helemaal. Nee, ik vind het de naamste aantal dingen op die ik doe. En dat is voor mij heel belangrijk. En ik heb veel de vrijheid om die keuze te maken. En terug mijn werk, omdat ik de hele dag met jonge vrouwen werkje. En terug dingen die ik zeg. En zorgen die ik me maatje. Viel ik me extra belutsen erbij. Want het gaat natuurlijk om geweld in vrouwen, om verjachting, om vrouwen uit situaties te hellen. En het feit dat ik zoveel vrijheid heb en dat ik zo'n soort keuzes maatje ken en dat mijn hart en mij me er altijd bij geholpen hebben en dat ik zelfstandig ben. En het feit dat andere vrouwen dat net hebben, maakt het dat ik me daar heel bij belutsen viel. En dat is altijd zo west. En dit is een manier om dat te uiterien. Ja. Is dat een mooi Fries woord? Ja, nee, absoluut. En er werd ook nog yield bij elkaar hellen. Dat gaat al fantastisch trouwens, want het streefbedrag is al dik binnen. Had het zelf mee maken om jou, bijvoorbeeld vanuit die werk, dat vrouwen mishandelen binnen? Ja, wij hebben het in mijn werk al jonge vrouwen, dus 12 en 20. En Maakt het daar wel eens mee? Nee, huiselijke geweld komt natuurlijk altijd voor. En vaker is dat wij terug hebben. En ik in gruttere, in meer, hoe moet dat zeggen, ernstiger zou ik denken. Maar was natuurlijk jouw les in Heerenveen. Dat we de GHB-hoofdstad van Europa noemen. Nou, dat is een twijfelachtig iets om blij mee te wezen. Maar dan is juist natuurlijk dat er maar jonge vrouwen die dingen gebeuren die ze leven net willen. En wij proberen op school een heel soort vaart te luchten. Ligt de kind nog steeds dingen gebeuren. Of dat famkes dus letterlijk denken van er is iets gebeurd wat ik net wil. En dat kan ik in relaties gaan. Dus krijgt verder juist maar die vriendje als het graag zoest willen. Nou, daar kunnen wij van tevoren vertellen dat maar net van. Maar belangrijker is dat wanneer het wel gebeurt, dat ze ergens hinnen kunnen, wij ze erop praten kunnen. Want dat is heel belangrijk. En juist ik terug internet en terug Twitter en terug dat bij een oerfoto's van maatje, is het soms net alleen nog bekend tussen jonkje en famke, maar soms in de hele squallen en daaromheen en de hele omkrieten. En dat deel van varjochtje en erop praten en dat wij hulpverlening kunnen professionaliseren, dat is ik een onderdeel van dit project. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En dat maakt je natuurlijk wel mooi. Maar de woest en persoonlijke maatje, ja, we maken het vaker mooi als het dan wenselijk is. En dat is heel begruttelijk. Omdat als het of fitje best of fiefje en er gebeurt iets heel ergs mooi, dat neemt heel lang mooi. Op wat voor wijze dan ik. Even naar, want ik zeg op de site van gezellig.nl een heel soort verhaal. Ik verschijn van meesken echt die het zelf meemaken. Heel persoonlijke verhaal. Zit daar een verhaal bij dat die ik nog een rekken had? Verhaal lezen in dat opzicht? Ja, elke verwoed die natuurlijk initiatiefnemer is, zet een heel soort verhaal stuurt. En dan komen eigenlijk de verhalen voor waar wij werk nou correct op doelen. Dus toch hele jonge famkes die vol vertrouwen maar een jonge man naar huis te gaan. Waarvan ze denken van nou, we zijn vereeuwen en dat het toch weer te honger rint. En dat vind ik toch altijd hele pijnlijke dingen. Ik vanuit mijn werk. Omdat ik, het begruttetje. Ja. Als ze nog zo jong binnen. Het is ook zijn machtelleers, hè? Ja, ik denk dat we dat al hier hebben. En ik kan me vaststellen als ouders helemaal. Maar wij staan uiteindelijk aan de zijkant. Los van dit idee, want ik vind het een fantastisch doel en het yield Silderk verbroekt worden. 24 uur in cel. Hast al enig idee of die 24 uur trok komen was? Want je begint mij nog in op de cel, ja. Maar dat wist je ook nog net meer waar. Hè? Nee, ik weet helemaal nog net maar waar. Ik weet wel dat het een vrouw is en ik hoop dat ze aardig is. En ik hoop dat ze mij aardig vindt. Oh jee. Dat scheelt. Nou, ik hoor het meestal wel praten. Dat is bij mij het probleem net. Dus ik hoop dat dat goed komt. Maar ik geloof net dat ik boeken mooi krijg of... Ja, dan moest yield starten. Dan krijg ik een boek, leuk. Dat kan, eventueel. Weet ik net precies, dat gok ik. Of misschien hoop ik dat. Dat ken ik. Maar verder rest met 24 uur zitten.
Ik ben heel benieuwd. Nou goed, we zullen er op nijblikken. Dus we zullen straks de ervaring wel jaren. Altijd al je gebeurd is. 27 en 28 april. Op Snijdermikkie wil je hem weer vrijlitten. Doe ik sponsoren worden, zoals alle deelnemers. Wat mensen nog voor de televisie denken. Die weekend, die matten patiënten hebben voor deze actie. Hoe kunnen ze die steunen? Nou, dat hoop ik natuurlijk dat ze er door gaan. Ja, natuurlijk. Ik wil graag nog €200, dan heb ik €1000 ophellen. Wauw. Ja, dat dacht ik. En dan kun ze gewoon op gezellig ziekie. Maar ze kunnen zelfs googlen op Wieke gaat de cel in. En want dat ging ik 24 uur. En daar kun je centnummertje. En dat kind direct. Is via een ideal systeem. Dus de klikst en dan kun je centnummertje. Ideaal. Wieke, gewoon sponsoring. Nog €200 had ze een streefbedrag bij. Graag, ja, heel graag. Goed, ik ben echt benieuwd. Ja, we kunnen wel vooruitblikken. Maar we moeten straks weer eens maar eens jaren hoe het Westen is. Ik ben heel benieuwd. Maar het ben maar 24 uur. En het is van een heel goed doel. Dus ik denk dat het te dwan is. Ja, die kan ik heel lang wezen. Ja, dat kan heel lang wezen. Maar ik kom weer. Ik kan er naar mijn eigen gang weer gaan. Of dit interview ook lang of net? Do? Nee, dit interview. Ja, nee, nou ja, och, nee, dat voelt mooi. Maar Zo zit het, dan is de verkeerde factor 1000 en dan haast ongeveer... van de roeren, toch? Nee. Oh, nee. Ik heb ook nog wat van. Jou met de roeren praten. Ja, leuk. Ja, heel leuk. Ja. Ik wens je een soort succes en stoer dat je er even komen woest. En nogmaals, zeg nog even een keer hoe de sponsoren worden kist. Je kunt naar www.gezellig.nl of de kist als mij sponsor wordt op Wieke gaat de cel in, zie je op Google. Maar we staan ook oerl op Facebook en op internet. Dus het moet goed komen. En hierachter zit je dat denk ik. Ja, dat een heel doek gaan we hier. Ja, nou, dat volg je doek. Wieke, succes en leuk dat je er is. Geweldig, dank u wel. Gezellig.nl en gezellig door mij een C. Goed, dan ren ik weer terug de studio heen. Wat ik al zei, ik had een beetje ruzie met de kabels. Dus dan achter het jet er bij, bij zo'n live show. Nou. Goed, ik weer naar de Cool Quest daar. Zo doet het wel, Vincent. 24 uur in de cel. Zo is het dwarren, kennen. Het is wel voor een heel goed doel. Ik vind het zo stoer dit. Ja, ik ook. Ja. Volgende keer Volgende keer. sluit ik jou op. Is goed. Welk nummer ga je doen met de Cool Quest? Don't fall back. Hartstikke mooi. Live in Oorwin. My mind's thoughtlessly streaming. Don't talk to me, cause I haven't slept the weekend. No, I was only looking at the ceiling. It's already Monday and I'm sitting in class sleeping, daydreaming. Don't know the reason, but I'm sleeping in the morning, having breakfast in the evening. My timetable is losing its purpose. The changes attitude around to being worthless. And that's the thing that really makes me nervous. And that's the thing that makes me write these minor verses. But I have to use my hand to become worthless. I don't lose myself and fall off the surface. Man, I really hate to be this damn dramatic, but sometimes it's good to see the facts, to see where you're stranded, see where you landed. Reflect your status, change to get back into a respective balance. This quest is telling to come clean, express my talents and to follow these dreams. Don't wanna live a life that's only mainstream. I wanna make it a daily routine. And stop dreaming is what they say. Not ready to stop breathing, so no fucking way. Let me go down, no more. I'm gonna fall back, so don't just let me do my thing. Let me proceed with it. And I hope that one day you will see that I succeeded it. I'm gonna fall back, so don't let me go. Enough about the black parts, it's so long. I write about you in my memoirs. And no more gazing at the damn stars. Now I'm gonna make moves, pay dues and present bars. It's time for clean slates, it's time for fresh starts. It's time to switch the phase, it's time for new sparks. It's let me follow dreams, cause I'ma let this fall apart. It's let me do my thing and let me finish what I've started. I wanted this as long as I can remember. So don't wake me up or I'll be really bad tempered. The pressure is my big contender. I don't fall back and surrender. Ooh, I stop dreaming is what they say, but I really stop breathing, so no fucking way. Let me go down, no more. I'm gonna fall back, so no, just let me do my thing, let me proceed with it. And I hope that one day you will see that I succeeded it. I'm gonna fall back, so don't let me go.
don't fall back, don't fall back, don't fall back, don't fall back, don't you fall back, don't fall back, don't fall back, don't fall back, don't fall back now, don't fall back, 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 don't, no. Stop dreaming is what they say, but I better stop breathing, so no fucking way, let me go down, no more, I'm gonna fall back, so don't just let me do my thing, let me proceed with it, and I hope that one day you will see that I succeeded it, I'm gonna fall back, so don't let me go. Stop dreaming is what they say, but I'd rather stop breathing, so no fucking way, let me go down, no more, I'm gonna fall back, so just let me do my thing, let me proceed with it, then I hope that one day you will see that I succeeded it, I'm gonna fall back, so don't let me go. Ja, de Cool Quest. Ik dacht, misschien komt er nog een auto, maar dit wierd al. Geweldig. Ja, wat een fantastische band, jongens. Hier van de meest getalenteerde bands hier in Friesland. Ik ga nog een keer naar Harry Saxioni, want die mata's is naar de lawaai. Hoe zit het nou met live optredens? Moet je heel lang van tevoren een soundcheck? Heb je enorme decorstukken mee? Nee, ik heb geen decorstukken mee, maar het eerste klopt wel. Ik ben eigenlijk altijd om 3 uur altijd in het theater, dus ik ben nu al te laat. Dat weet ik. Ik moet zo meteen keihard naar... Drachten, hij komt erom, we laten hem is vrij. Nog hoogstens nog 5 minuten 40. Als ze de flitspalen uit willen zetten nu dan. We regelen het. Ja, oké. Wat je doet is, ten eerste, ik ken natuurlijk elk theater van binnen en van buiten, maar toch, ik wil altijd die sfeer voelen. En dan om, zeg maar, meestal 3:30, 4 uur beginnen we met de soundcheck, want mijn techniek is nu al aan het bouwen, al vanaf 1 uur. En ze zetten ook al mijn spullen op. Want ik speel in dit programma op 6 verschillende gitaren. Dus dat moet allemaal neergezet worden en aangesloten. En daarna dus de soundcheck. En dan gaan we eten. En daarna ben ik toch 6 gitaren aan moet ik stemmen. Want dat neemt toch ook wel zo'n half uurtje in beslag. Al wil je het echt goed doen. En dan kan ik maar even gaan relaxen voor het optreden. Ja, heel praktisch even. Je zit altijd onder die lampen, net zoals hier in deze studio. Ontstemt dat snel, die gitaar? Ja, soms wel. Nou, in dit geval, omdat ik nu veel staalsnarige gitaar speel, maar als je een nylonsnarige gitaar, die ik toevallig niet in dit programma bespeel, dan heb je eigenlijk binnen de kortste keren, als de lampen aangaan, dan weet je zeker dat je op een valse gitaar speelt. Ja, en dan moet je altijd even bij zijn. Maar goed, het publiek die vindt het ook nooit zo'n ramp als je een beetje staat te pielen aan die snaren. Valt ook een beetje bij, toch? Ja, dat vind ik ook. Ze weten bij wie ze zijn. Ja, ook dat. Ja. Gitterend. Wil je nog een paar wat dingetjes laten horen? Dan moet ik daar Ja, loop even mee als je wilt. Ja, ik denk als ik je hier toch heb, dan wil ik ook nog een beetje genieten van het gitaartalent natuurlijk, wat je hebt. Je zit, ja? Ja, nou, het is wel leuk, ook omdat ik ben onlangs was ik in Carré hè, met Henny Vrienden en allerlei andere grote gitaristen. En het leuke was, van dat programma was het doel om het allereerste nummer waar jij door geraakt werd toen je net een gitaar in de handen had, waardoor je dus eigenlijk een gitaar wilde kopen, of je dat wilde spelen. En misschien is het wel leuk om dat nu ook te doen. Ja, graag. Ja, nou, welk is het trouwens? Je weet nog niet wat. Nee, welk is het? Zo graag weet ik niet. Ja. Nou, het leuke was, dat vertel ik ook in het programma, ik was vroeger helemaal weg van Cliff Richard en The Shadows. Zo heeft iedereen zijn jeugd zo. Ja, echt verschrikkelijk. Ja. Nou, dat soort dingen. Maar het leuke is, ik was dus voornamelijk op die Shadows. En het eerste, eigenlijk waardoor ik ben gaan gitaarspelen toen, ik ben uiteindelijk later een hele andere manier van gitaarspelen gaan doen. Dat was toch wel de Shadows. En zal ik een nummer van de Shadows ga ik spelen dan? Maar het leuke is, dan speel ik alle 4 de partijen van die Shadows, die zij dus tegelijk doen, die doe ik nu, of met elkaar doen, die doe ik nu tegelijk. Ik ga hem bijvoorbeeld al in diepe bewondering mee stilhouden. Harry Saxioni! Het heet Nifrim. Het begint met een lopende bas.
Wauw, jongen, wat een vakman, wat een muzikant. Harry Saxioni, jong in de lawaai in Drachten. Ik zou zeggen, net stenen, maar erhinnen. En zijn cd leidt natuurlijk in de winkels. While my guitar gently... wat zeg je? Ik lig nooit meer in winkels. Ik Nee, heb hè? een eigen label opgericht. Nou, noem even hoe mensen kunnen bestellen, deze cd. www.harrysaxioni.nl. Nou, hartstikke mooi. Ik vind het fantastisch dat je er was. Kom nog eens een keer langs, zou ik zeggen. Dan ben je meer dan Ik welkom. vond het hartstikke gezellig. Dankjewel. Hartstikke tof. Harry Saxioni en hij is dus jong live in Drachten te zien. En daar is nog in, er zijn nog kaarten voor, dus bij deze ook bij toch even de tip, ja. Ik heb nog een, ja, wat is het? 30 tel te gaan. Straks net rijden. Iggy Pack, hier live in de studio. Dat wordt een show, ja, vanuit de Garage Vibe. De Cool Quest zal ik nog even optreden. En Jan van der Meij van de band Powerplay komt nog del. Zij spelen jong trouwens nog in de provincie. Had nog een leuke top 3 van u, dan kun je gewoon even mailen. nw@omroepfriesland.nl. In de breedste zin van het woord een cadeau top 3. Ja, een soort felicitatie top 3 van het echtpaar. Maar eerst het nice, dan wij weer. Straks. Dadelijk.